vorig jaar zijn er 138 journalisten vermoord. Er is een gezegde die zegt dat de eerste slachtoffer van iedere oorlog de waarheid is. Zolang je genuanceerd bent en niet heel erg afwijkt van die hoofdpolitieke lijn, was er niks aan de hand. Je kan aan journalistiek werk zien in wat voor soort samenleving je zit. Het gaat niet alleen om persvrijheid, het gaat natuurlijk om de vrijheid van meningsuiting. Persvrijheid is absoluut, omdat zonder persvrijheid geen uitwisseling van standpunten mogelijk is, geen vooruitgang mogelijk is. If the press is free, the society is free. Ja, de rol van de media en de samenleving is heel simpel, namelijk dat je de waakhond bent van de democratie. De serieuze media in ieder geval. Het medium kan alleen maar werken als de lezer ervan op aan kan dat wat hij voorgeschoten krijgt natuurlijk waar is. En als een journalist zich door andere belangen laat leiden dan het belang van de lezer om goed geïnformeerd te worden, dan is iets fout. Er is een probleem in de internationale journalistiek. Er is sprake van kluitjesvoetbal. En dat komt heel erg omdat we leven in de waan van de dag. En daardoor horen we over alles hetzelfde. Terwijl een hele hoop de diversiteit is zoek aan het raken. Nou, dat is een groot probleem. En het is interessant dat PressNow is bezig met diversiteit van media. Omdat je een divers aanbod nodig hebt om je een totaalbeeld te kunnen vormen over iets. En dat diversiteitsprobleem, dat is ook weer zo'n probleem waarvan je denkt van nou, dat is ontwikkelingswerk. Maar dat is niet zo, want er is ook een diversiteitsprobleem in de media in Nederland. Voor elke journalist geldt dat hij drie onuitgesproken vragen in zijn achterhoofd heeft. Namelijk 1, is het nieuws? Voegt het iets toe aan wat we al kennen, aan wat we al weten? 2, is het waar? Is het gecheckt en is het dubbel gecheckt? En 3, is het relevant? Journalisten moeten geen meningen willen geven, moeten niet willen opiniëren, moeten niet willen zeggen hoe de wereld in elkaar zit. Ze moeten het gewoon laten zien en dan moeten de mensen zelf maar bepalen wat ze daar verder van vinden. Ik denk zeker dat de media een maatschappelijke verantwoordelijkheid heeft. Dus dat je overal over mag berichten, maar dat je ook wel rekening moet houden met de consequenties die dat heeft, zeker als het gaat om het algemeen belang. En ook wat de consequenties van een bepaalde berichtgeving zouden kunnen zijn. Dus zomaar iets schrijven zonder aan die consequenties te denken, kan wat mij betreft niet. In Nederland heb ik alle ruimte van de wereld om alles te schrijven wat ik wil. Of het nou maatschappelijk, of het nou economisch, of het politiek. En die ruimte gebruik ik. Als adjunct hoofdredacteur van die krant zou ik eigenlijk moeten zorgen dat wij de artikelen publiceren die rechtvaardigen de daden van de politici. In mijn geval waren dat de politici van de Servische Democratische Partij van Radovan Karadzic, die nu in Den Haag in het Joegoslavië tribunaal wordt berecht. En toen ik nee heb gezegd, heeft toenmalig minister van Informatie van dat land, of dat stukje land die toen daar ontstond, heeft heel duidelijk gezegd, je mag kiezen, je bent of met ons of tegen ons. En als ik dus weiger, hij zei ja, als je weigert, dan ben je tegen ons. En dat betekent dat ik je zo kan laten maken. Dus ja, en dat zegt hij zomaar. En dan vraagt hij nog, geloof je mij? Ik zeg, ja, ik geloof je wel. En toen heb ik mijn spullen gepakt en ben ik de illegaliteit ingegaan. Iedere avond kwam de geheime dienst op alle redactiekantoren van alle kranten. Er moest worden getoond wat er zou worden gedrukt. En daar werd behoorlijk ingeschrapt. Toen er vrede kwam, werd dat afgeschaft. Dat was een groot de stap vooruit, maar die stap was niet al te groot. Het is altijd moeilijk natuurlijk om iets te leren, omdat men toen zelf censuur ging toepassen. Angst is iets wat heel erg lang doorgaat en mensen proberen daar natuurlijk van alles aan te doen en journalisten en ook mensen in het land die winnen heel veel terrein op de angst,
Maar die angst is natuurlijk nog steeds iets wat speelt en mensen in hun denken, in schrijven en uitingen beïnvloedt. Media zijn in veel van dat soort landen een speelbal van die machthebbers. En wat wij altijd tegenkomen is dat er een ongelooflijk grote behoefte, een authentieke behoefte bij mensen is, om informatie die ze krijgen te kunnen vertrouwen. Mensen voelen op hun klompen aan dat ze bedrogen worden, dat ze gemanipuleerd worden. Dat wat ze te horen krijgen van de regering niet klopt of maar een eenzijdig beeld is. En ook van de rebellen. En daarom is onafhankelijke informatie zo ontzettend belangrijk. Omdat je alleen als je kan geloven in de onafhankelijkheid van een medium, dan kan je met je buurman in gesprek raken over wat het probleem is tussen jou en de buurman. Dan heb je dezelfde informatie en dan kan je werken aan hoe organiseer ik verzoening, hoe organiseer ik de weg vooruit. Dan denk ik aan de publicaties die verschenen naar aanleiding van een kroongetuige die informatie had over wat er in dat fort gebeurd zou zijn. Fort Zeelandia, waar die 15 mensen vermoord zijn. Die kroongetuigen, daar is dus is de journalistiek op gedoken, maar die werd daardoor, doordat die bekend werd, werd die eigenlijk onbruikbaar voor het proces. En het is al zo moeilijk om dat proces rond te krijgen. Ja, dat vond ik wel heel erg jammer hoor, dat die man toen door de publicaties eigenlijk onbruikbaar werd. En daardoor, omdat hij ook een kroongetuige was, kwam het proces in een moeilijk parket. Ik zou dat nooit zo hebben gedaan. Ik zou dat hebben bewaard voor na het proces misschien. En dat is dan die afweging, hè, van ga je voor een scoop of ga je voor het algemeen belang? Een belangrijke rebellenleider, daarvan ging het gerucht dat hij dood was. En omdat het conflict ter plaatse, de etnische conflict, niet beslecht was, kwamen mensen uit alle hoeken en gaten ineens met geweren naar buiten. En we wisten en we dachten van mensen gaan nu de straat op om hun etnische ruzies te beslechten. En we zijn meteen naar de radio gegaan en we hebben met 10 man proberen te achterhalen. Wat is er met die man gebeurd? Wat is er waar? En toen kwamen we erachter dat hij vanwege een kankerbehandeling in een ziekenhuis in Nairobi lag. En toen hebben we hem in de operatiekamer aan de telefoon gekregen en heeft hij een live interview gegeven. En een half uur later waren de geweren van de straat. En dat is nog altijd een van de mooiste dingen en meest dankbare herinneringen aan mijn tijd in Zuid-Soedan. Dat je echt betekenis kan hebben. We waren in Aradan, de geboorteplaats van Ahmadinejad. En daar hebben we, en dat vond ik zelf wel redelijk bijzonder, kunnen filmen hoe dat in zijn werk gaat. Intimidatie van de bevolking, intimidatie van de pers. Wat ons vrij snel opviel, was dat daar allemaal mensen omheen stonden. En die hadden camera's en die hadden microfoontjes, dictafoons. En die registreerden alles wat er door die mensen werd gezegd. En dat ging op een volstrekt openlijke manier. Niemand deed daar geheimzinnig over. En op zo'n moment zie je hoe dat in zijn werk gaat. En je ziet ook hoe intimiderend het is. Want moet je toch eens voorstellen. Je staat met een journalist te praten. En daarnaast staat iemand van de geheime dienst. Die staat jou te fotograferen. Die staat op te nemen wat je zegt. The last time when the government military was trying to look for me in my house. And they wanted to kill me. I was discussing with my family. And I was told to leave. Because I was a victim of injury and shooting, and next time I'm gonna die. I was afraid to die. That's why I left my country. And Somalia is still in my heart because it's the country that I was born and grew up, and I worked and I enjoyed. Because, yeah, I'm missing my home. Vorig jaar nog is een grote actie gevierd voor een damesjournalist die heet Tissa. Die kritische stukken had geschreven over de manier waarop het Sri Lankaanse leger acties deed tegen het Tamil leger, tegen de Tamil tijgers. Waarbij heel veel burgers in de knel raakten. Die jongen is toen opgepakt op grond van de terrorismewet. Is toen vorig jaar een wereldwijde actie geweest op 3 mei om Tissa vrij te krijgen. En
Hij is vrijgekomen en dit jaar op 3 mei heeft de president van Sri Lanka zelfs gratie aanverleend. Waarbij je ziet dat zelfs regimes die er heel slecht op staan, Sri Lanka bubbelt echt onderaan in de Freedom House Index, toch gevoelig zijn voor externe druk. En dat is dan toch ook weer het goede nieuws dat, ja, het gaat niet goed met de persvrijheid wereldwijd, maar ook zijn er af en toe lichtpuntjes. Ja.